Welkom bij het WK Gravel vanuit de finishplaats in Maastricht. De stofwolken zijn zojuist opgetrokken en dan heb ik het niet alleen over het parcours, maar ook over het wedstrijdverloop. Wat was het ontzettend spannend en aan het einde zat er ook nog een plot twist bij de Nederlandse vrouwen. Zometeen kunt u gaan kijken naar een samenvatting met het commentaar van Maurice Jessen. De start om klokslag 11 uur op het Sportpark De Hamen in Beek. Veel oranje op de eerste rij. Onder andere Wendy van Oosterhout aan de linkerkant. Een echte gravelrijdster die meteen de kop van de wedstrijd pakt. Gevolgd onder andere door Marianne Vos, die in Limburg haar titel verdedigt. Mooi. WK in eigen land is altijd speciaal en ik heb natuurlijk mooie herinneringen aan Limburg. En om hier nu met het Gravel WK te zijn is heel leuk. Het is vandaag een snelle koers over de onverharde wegen die er goed bij liggen. Er kan dus tempo gemaakt worden. Een kopgroep van 3 met nog 15 kilometer te gaan. En daar sluiten bij aan de favorieten voor de wereldtitel. Marianne Vos en Lorena Wiebes. Beide hebben de afgelopen dagen het parcours goed verkend. Ik heb 2 echt goede verkenningen gedaan. En dan afgelopen donderdag nog met Team NL, met Laurens ook. En het ligt er toch weer anders bij dan een paar weken geleden. Ik heb het idee dat het nog sneller erbij ligt. Omdat het wat heeft geregend, waardoor het eigenlijk juist minder stoffig is en minder glad in de bochten. 5 rensters voorop bij de korte klim naar Kasteel Wijlandsrade. Wiebes, Vos, Gerritsen en Rijnbeek in het oranje. Romy Kasper als enige in een ander tenue in het wit van de Duitse nationale ploeg. Hier vanuit de lucht het verschil met de rest, waar de Italiaanse Silvia Persico en de Tsjechische Julia Kopecky de meubels proberen te redden. Zij onderkennen het gevaar, maar meteen het afstopwerk van de andere oranjes, onder andere Shirin van Amrooy, die tot voor kort in Maastricht woonde en de wegen uiteraard goed kent. Herfst in de lucht, bladeren aan het versnellingsapparaat. In dit geval bij Maud van Rijnsbeek in de kopgroep. Maar het blijft gelukkig voor haar allemaal functioneren. Het verschil met de achtervolgende groep wordt wel steeds wat kleiner. Dat komt voornamelijk door het vele werk wat de Italiaanse Persico daar verricht. Maar ja, telkens als ze achterom kijkt, ziet ze dat er een heleboel oranje zit. De kopgroep is ondertussen bezig met een onverharde afdaling. Een mooie weg hier, maar let op, het gaat snel, zeker als daar zo'n Haagse bocht naar rechts ligt. Publiek her en der mooi op de plekken die daarvoor geëigend zijn en moedigen de rensters aan. En met nog 32 kilometer te gaan is daar de eerste plaagstoot van de titelverdedigster. Marianne Vos met de versnelling. Wiebes erkent het gevaar, wipt even over dat grasstrookje heen en neutraliseert deze aanval weer. De rest volgt meteen in het wiel van Vos en Wiebes. En dit zijn de gravelbanden die steeds op zoek zijn naar het meest ideale plaatje. De gravelbanden van de Tsjechische Kopecky. Maar voor de rest is het heel veel oranje daar. Met onder andere Jara Kastelein, Femke Marcus, Shirin van Amrooy, Femke de Vries en Larissa Hartog. Ja, en dit is toch maar het kleine verschil tussen die kopgroep van 5 en de achtervolgende groep. Als je sterk bent, zou je in één keer naar die kopgroep toe kunnen rijden. Met gevaar is natuurlijk dan dat de rest ook meegaat. Kopecky kiest dan het rechterpaadje. En de Italiaanse dringt nog even. Want het kost natuurlijk toch allemaal heel erg veel kracht. Ook in deze kopgroep. Aangemoedigd door de mensen die her en der langs het parcours staan. Goed door die bochten blijven gaan en natuurlijk opletten voor natte stukken. Maar dan is het met nog 22 kilometer te gaan wederom een aanval van Marianne Vos. En dit lijkt een geslaagde aanval. Ze kijkt even achterom en er kan er maar eentje mee. Lorena Wiebes is de enige die in haar wiel kan volgen bij deze beklimming. De 2 sterkste rensters van de koers rijden weg. Het drietal wat achterblijft is verslagen. Is dit dan de beslissing in dit wereldkampioenschap? Het zou zomaar kunnen. En achter Wiebes en Vos loopt alles weer bij elkaar onder aanvoering van die Italiaanse. En dan is het voorin Marianne Vos met een versnelling. Zij wil Wiebes uit het wiel gaan rijden. Maar Wiebes blijft wederom in dat wiel hangen. Maar kijk eens wie daar aankomt. Silvia Persico.
heeft het gat uiteindelijk kunnen overbruggen en sluit aan bij de 2 koplopers Wiebes, Vos en Persico aan de leiding. En iets verderop bij het uitrijden van Valkenburg zit weer alles bij elkaar, althans voorin de grote groep, en kan de strijd weer opnieuw gaan beginnen. We zitten op de Bronsdaalweg. Dat is de laatste scherprechter richting Maastricht. 1000 meter lang is deze toch wel aardige klim. En we zien wederom een aanval van Marianne Vos. Die kijkt even achter zich en ze ziet dan dat Jara Kastelein kan meekomen. Kastelein, nota bene winnares van een toeretappe vorig jaar, een bergrit nog wel. Laat zien dat ze uitstekende klimmersbenen heeft, ook op het gravel. Kastelein komt als eerste boven. Vos heeft het gat niet kunnen maken. Dan wordt er even naar elkaar gekeken en dan denkt Shirin van Anrooy, dit is mijn kans. Een hele mooie felle demarrage daar op deze goedlopende asfaltweg. Maar ze hebben al zoveel gravel achter de rug. Ja, en wie gaat er dan halen? Er wordt gekeken naar elkaar. Ja, ook het oranje daarachterin. Wat doen we hiermee? Marianne Vos weet even niet wat ze moet doen. Moet ik dan haar gaan inhalen? Maar ja, het is natuurlijk ook een beetje het ploegenstel, want iedereen rijdt in het oranje. Maar ja, de rest van het jaar rijden ze voor andere ploegen en zijn ze elkaars concurrenten. Kleine 20 seconden voorsprong voor Van Anrooy, dat is natuurlijk niet veel. En ze moet nog zo ver, nog zo'n kleine 10 kilometer tot aan de finish in Maastricht. En in die achtervolgende groep valt het ook niet stil. En dat is voornamelijk te danken aan het vele werk wat de Tsjechische Kopecky daar doet. Met daarbij Wiebes en Vos natuurlijk een beetje op het vinkentouw. Op de langere rechte stukken zien ze Van Anrooy rijden. Van Anrooy aangekomen in Meersen met een paar haakse bochten. Hier loopt het even lekker bergaf. Kan ze even ontspanning in die benen opzoeken. Maar dan moet ze er natuurlijk nog vol tegenaan. Want het is nog ver met die paar tellen voorsprong die ze maar heeft. De achtervolgers ondertussen op het fietspad richting Maastricht. En Van Anrooy is bezig aan de allerlaatste gravelstroken. Voorzichtig die bocht nemen en die voorsprong is nog maar 17 seconden. Ja, en ze heeft geen communicatie, ze weet dus niet hoe groot die voorsprong is. Moet dus vol kracht op de trappers blijven zetten. We zijn ondertussen aangekomen op de groene loper in Maastricht. Nog 2 kilometer voor de achtervolgende groep. Dan zal het ongetwijfeld nog 1850 meter zijn voor Shirin Van Anrooy. En dat is nog een flink eind. 10 seconden is de voorsprong dan nog. Maar ze kunnen haar ruiken. Ze kunnen het zweet van Van Anrooy daar ruiken. Want daar rijdt ze. Ja, het is wachten. Gaan ze die sprint inzetten of niet? Van Anrooy op het tandvlees. Moet hier vechten voor een mogelijke regenboogtrui. Ja, en daarachter wachten ze. Wanneer durven ze de sprint aan te zetten? Van Anrooy in het zicht van de vaste camera's. Maar dat vertekent altijd dat beeld. Dan lijkt het nog veel dichterbij dan dat het is. Daarachter wordt nog gewacht. Die wachten wel heel erg lang als ze die sprint willen gaan inzetten. En het gat wordt alsmaar kleiner. Van Anrooy, ja wat is het nog? 10, 15 meter. Maar de sprint wordt gewoon niet ingezet. Gaat Van Anrooy het dan toch halen? Nee, daar is het Lorena Wiebes. Oh, die gaat wel heel hard over Van Anrooy heen. Wiebes op weg naar een wereldtitel gravel. Of is het Vos? Daar komt Vos nog. Is het Vos? Is het Wiebes? Is het Vos? Nee, het is uiteindelijk Wiebes die voorblijft. Lorena Wiebes sprint hier op de groene loper in Maastricht naar de wereldtitel gravel. Ja, ik wist natuurlijk dat Shirin Van Anrooy een supersterke renster was. En op een gegeven moment vroeg Julia Kopecky aan mij van, kan je de sprint winnen? Toen zei ik ja. Toen is ze volle bak gaan rijden. Dus ik mag haar heel dankbaar zijn. Want even zag het er niet zo goed uit. Hè? Je had een hele sterke wedstrijd. Wanneer dacht je van, dit glipt toch nog uit mijn handen? Ja, eigenlijk met die aanval van Shirin en dat er twijfel was in de groep. Maar ja, uiteindelijk is het allemaal weer goed gekomen. En natuurlijk ga je voor het maximaal haalbare. En ja, als dan in een sprint tegen Lorena zilver het maximale haalbare blijkt te zijn, dan ben ik zeker blij. Ja. Shirin is toch wel heel erg teleurgesteld. Snap jij dat? Ja, tuurlijk snap ik dat. Ja, er glipt ook een wereldtitel uit haar handen vandaan. En ja, dat is koers en dat is het lastige aan gravel. Dat het toch
vrij individueel verder is. Ik moet eerlijk zeggen, een beetje dubbel gevoel. Dus natuurlijk ben ik heel blij voor Lorena, maar ik voel ook voor Sherin, zeg maar. Dus ja, dat is ook sport, hè. Lach en een traan, zeg maar, het ligt heel dicht bij elkaar. Maar het duurde nog even voordat ik blij was voor Lorena. Natuurlijk ben ik blij voor haar, hè, want die meid heeft niet gestolen. Ze zat bij de sterkste 2 in koers samen met Marianne, dat hebben we in de koers al gezien. Maar als zeg maar een wereldkampioenschap zo door je handen glipt, zoals nu net bij Sherin, snap ik ook wel dat je even heel teleurgesteld bent. Ja, hopelijk op de weg kan ik ooit eens een keer iets terug vooruit doen om het goed om het recht te trekken. En dus eindigt dit WK met een lach en met een traan, maar een hele mooie wereldkampioen Lorena Wiebes. Morgen dan zijn we er opnieuw, want dan staat de wedstrijd van de mannen op het programma. Dat kunt u kijken op L1 TV live vanaf 2:15. En natuurlijk kunt u alles volgen op onze socials en online. Tot dan!